Timo, goedemorgen. Goedemorgen Maria. Dat is weer zo nieuw hè? Het is weer wat anders dit. Ja, gezellig. Op een schaal van 1 tot 10, hoe blij ben je? 9,5 zit ik al wel, denk ik. Ja? Ja. Hoe komt dat? Nou, omdat de 10 pas komt als iedereen ook weer veilig bij de finish is. Kan je heel even uitleggen hoe deze dag eruit ziet voor de deelnemers? Ja, natuurlijk. We zijn in Slovenië. We hebben gisteren een hele dag rondgereden. Dat doen we nog een klein stukje, maar we gaan richting de Italiaanse Dolomieten vandaag. Dus we steken op de tweede regelmatigheid, steken we de grens over. Gaan we over de grens naar Italië. En dan blijven we dan de rest van de rally. Dus genoeg voor ze in petto nog. Genoeg om fout te doen, genoeg om leuk te hebben. Sneeuw, ja, denk het wel. Winter trials so far. Difficult, yes. First day we had an accident. We slipped on a piece of ice and then we bumped into another car. Oh god. So we thought the rally is over. And then my son called Classic Job. They came 30 minutes and we could drive again. Great. Just amazing. And you would not believe how they fixed this. They had another spare light. So duct tape, 2 bottles Pablo and a new light. 100% MacGyver. Exactly. Hoe was het gisteren, de avondlek? De avondetappe ging lekker. Ja. Nee, het was lang. Het was verraderlijk glad hier en daar. En we ook nog wel behoorlijk wat sneeuw tegengekomen, moet ik zeggen. Dus we hebben ons heel erg vermaakt. Ja, volgens mij toen we begonnen met de rally was deze auto gewoon zwart. Inmiddels is hij een prachtige two-tone en ik moet zeggen, het staat hem best goed. Hoe bevalt de nieuwe aanwinst? Ja, heel goed. Ja. Ik ben er echt heel blij mee. Dat doet dit geweldig. En gisteren eerste plek. Wat goed! Dat hebben wij niet te klagen. Maar ja, vandaag weer een uitdaging. Ja. Maar deze hebben we maar in de pocket. Wat leuk dat jullie meedoen aan de short rally. Ja, even proeven wat het is. Hè. Is dat gelukt, dat proeven? Ja, zeer zeker. Ik vond gisteren schitterend route. Het is een van mijn mooiste RT-ritten ooit. Staan wij hier in het koude Slovenië, staan onze Marshall-collega's daar lekker in het zonnetje in Italië. Nou, over die kou gesproken, ik ben wel echt heel blij met deze skijas. Want ik heb het nog geen seconde koud gehad. Ja, warm hè? Ja, Elan die heeft voor de hele organisatie jassen verzorgd en ze zijn warm. Nou, ik ben er echt ontzettend blij mee. Ja, dat begrijp ik wel. Waar ik vooral blij mee ben, Slovenië aan die kant was schitterend. Maar we gaan nou naar zonnig Italië. Zonnig Italië, er hoort sneeuw te liggen. Ja, maar koud en zon, dat gaat wel samen. Ik hoop dat we vanmiddag nog wat sneeuw krijgen. Ik ook. One more bad break could bring a fall. Eyes without a face. Zo Timo, gisteravond de eerste nightloop. Die was glad, koud, mistig. En het heeft heel veel uitgehaald, geloof ik, met het klassement. Ja, zou je niet zeggen als we hier staan op dit moment. Het lijkt hier zomer. Ja. Maar het was een nachtmerrie voor de meesten. Ja, het heeft heel veel gedaan. Het was ontzettend spannend. Heel leuk. Sommige mensen hebben heel erg genoten. Ik heb nog nooit zulke glimlachen gezien. Ja. Maar er waren er ook een paar die vonden het te spannend. Zo. En uiteraard zet zoiets het klassement op zijn kop. Dus er is heel veel gebeurd. Over dat klassement gesproken, waar staan we ongeveer nu? Mr. Dakar, Gert Huzink, die schijnt ook dit te kunnen. Dus die staat nu aan de leiding samen met Jurgen Donders. En die heeft een kwartier voorsprong op Mark Appleton, die de rally al 12 keer heeft uitgezet zelfs voor ons. Dus die kan wel een beetje. Ja. En op plek 3? Op plek 3 staat Bart den Hartog. Ook een welbekende in de rally scene. En eigenlijk 3 topnavigatoren die met elkaar het gaan uitmaken, denk ik. Hush not, child, and don't cry. 2 dingen die jij niet had gedacht nodig te hebben. Een andere auto en een zonnebril. Ja, inderdaad. De zonnebril had ik ook niet verwacht. Die knappe koppen van Job kunnen natuurlijk een hele hoop maken. Maar een koppeling van een 911, dat is net even te veel van het goede. En nu? We zijn naar Salzburg gegaan en hebben Mario's daily opgehaald. Oké. En dan gaan we daar maar mee doen. Maar we doen wel buitenmededingen mee. crew, hoor. Want we hebben geen nummer meer. We zijn nou crew geworden. Maar jullie gaan nu gewoon lekker voor een paar dagen plezier hebben. Ja, tot nog toe was het top. We hebben topwegen gevonden. En genoten van het uitzicht. Just move on up.
Je vertelde mij voor de start dat je van je vrienden had gehoord dat dit de moeilijkste en meest uitdagende rally was. En nu zie ik dat je met een kwartier voorsprong op 1 ligt. Ja, dus wat dat betreft verloopt het goed. Ja. Maar gisteravond was het wel het verschil maken. Een paar momentjes dat het bijna misging. Dat is ook een stukje geluk wat je moet hebben. Net een handremmetje kunnen gebruiken. Dat hij even weer het neusje de goede kant op aanzet. Ja. Was wel overigens een fantastische proef. Dus daar komen we voor. Hè. Het is glad glibberig. Slecht zicht, mistig. Ja, gelukkig hebben we daar het verschil kunnen maken. Maar we zitten nog niet op de helft. En er komt nog een avondetappe. Dus er staat nog genoeg te gebeuren, denk ik. Valt de schade mee? Nou, dat weet ik niet, want ik ga hem nu testen. Dus je kan gelijk meekijken. Oh, ik denk je gaat zeggen er zit niks aan. Nou, hij zit bijna bij max, dus keurig. Hey, als ik jullie zo'n beetje volg, dan hebben jullie met z'n tweeën als broers een ontzettend avontuur. Hoe is dit allemaal een beetje begonnen? En dat is begonnen, ik denk ruim 20 jaar geleden. Toen ik op televisie een keer de Wintertrail zag. En toen dacht ik bij mezelf, oh, dat is gaaf, maar dat is onbereikbaar. Maar toen zag ik Chris Segers rijden in een Renaultje 4. Ik denk, dat kan dus gewoon met een normale auto ook. Ja. Toen ben ik gaan zoeken naar een auto. Arco is een navigatiecursus gaan doen. En dan zijn we begonnen met kleine ritjes. Deze auto heb ik 14 jaar, dus 14 jaar geleden gestart. En we hadden van tevoren gezegd, dat doen we 1 keer. Dus iets, die ervaring willen we 1 keer meemaken. En dan kwamen we thuis en ze zeggen van, ja, dat is toch erg leuk. Ja, dat is toch erg leuk, ja. Ja, hoe gaan we thuis vertellen dat we het volgend jaar weer gaan? Maar dat was geen probleem natuurlijk, want die zagen hoe leuk we het hadden. Dus het was prima. Dus daarna is er echt geen vraag meer. Sun beat down, I had the radio on, I was driving, trees went by, me and Del were singing, a little runaway, I was flying, yeah, running down a dream, that never would come to me, working on a mystery, going wherever it leads. Wat doe jij nou hier? Ja, ik mag een keer navigeren op mijn eigen testje. Dat is hartstikke leuk. We gaan het eens even zien hoe jij dat gaat doen. Ja, ik heb het stuur niet in handen. Dat kan ik niet helpen. Maar ik ga mijn best doen om het in 1 keer goed te doen, voor haar. Waarom zit jij niet in je eigen auto? Timo heeft zichzelf ter beschikking gesteld. Om ten gunste van de organisatie om zich op te offeren. Maar wacht even, normaal rij jij toch altijd? Ja, dan heb ik al gezegd, doe jij het nou een keer. Dan kan ik hier even maar kijken wat er allemaal gebeurt. Dat heb ik het ook eens gezien. Dit circuit, hoe bereid je je daarop voor? Ja, ik heb het een paar keer gelezen, maar ik hoef gelukkig verder niet zoveel te doen. Dus dat is wel fijn deze keer. De rest van de dag is de navigator druk, toch? Ja, Ja, omdat jij het goed zegt. ja precies. Dat is zo. Ja. Maar ik moet hier ook wel wat roepen, denk ik. Daar zijn we weer. En hoe ging het? Nou, fantastisch. Ja? Ja, we hebben net de bokietijd niet gehaald. Oh, Maar dat scheelde niet veel. Nee, wat een excellente chauffeur. absoluut. Het ging heerlijk. Wat een heerlijke georganiseerde chaos is het hier. Ja, met de nadruk op chaos. Het gaat als een weerwaar door elkaar hier. Net zaten Polly Moes in zijn DAF en Gert Huuzink al bijna op elkaar op het circuit. Absurd hoe die DAF hier de baan overgaat. Dus ja, je ziet het ook. Iedereen blijft een beetje hangen en wil elkaar zien gaan. Dat is leuk. Ja, dat is echt hartstikke gezellig hier. Ja, en de rest van de dag was natuurlijk ook fantastisch, hè? Ja, maar dit is dan het einde van de dag. Iedereen is lekker aan het ontladen en kijken naar elkaar. Het is echt zo leuk. Ja, en geen avondetappe vanavond. Dus ik denk dat wij ook nog gewoon even lekker hier aan de zijkant gaan staan. Oh, nu ben ik je grootste. Ja, ik blijf hier staan. Ja, ik blijf hier staan. Kom maar. Is veel beter zo.